Fieke, wanneer ben jij ooit begonnen met paardrijden? Al heel lang geleden. Ik denk dat ik voor het eerst op het paard zat, misschien toen ik net kon lopen, dat ik daarvoor bij pap of mam op het zadel gezet werd. En ik ging echt ook al als heel jong kindje met pap mee naar het bos. Hield pap mij goed vast en dan echt gewoon door het bos rijden. En ja, dat vond ik heel leuk. Schijnbaar, daar weet ik zelf natuurlijk niet meer zoveel van. En toen ik 4 jaar was, toen kwam de eerste pony hier op stal. En Fieke die was toen al heel fanatiek, als 4-jarige eigenlijk al, dat ze nog geen wedstrijd mocht rijden, maar daar was ze toen wel al mee bezig. En ja, toen was het al meteen fanatiek rijden, alleen mocht ik niet op wedstrijd, want dat mag pas vanaf de 6 jaar. En alleen die pony, dat was op wedstrijd niet heel succesvol, omdat ik er eigenlijk gewoon net klein voor was nog. En toen ik 7 jaar was, toen kwam Elwina. En ja, daar hebben Christian en ik allebei echt op leren rijden en heel veel mee gewonnen. En ja, toen is het echt, ook het wedstrijdrijden echt begonnen. Jij komt echt uit een paardenfamilie, kan ik wel zeggen. Het kon bijna niet anders, denk ik, dat jij hier ook mee begon. Dat klopt. Ja, mijn vader en mijn moeder zijn allebei, zitten nu echt in de paarden. Hebben vroeger wel wat anders gedaan, was de paarden echt hobby. Maar ja, zoals ik erin ben opgegroeid, zaten ze echt in de paarden en daar ben ik ook in blijven hangen. En wat betekende dat jij meteen op je 3e al op een pony werd gezet, of hoe ging dat? Ik denk wel dat ik toen al op een pony werd gezet, dat weet ik niet meer. Maar ik heb altijd wel pony gereden. Niet zo fanatiek tot mijn 11e, 12e levensjaar. Maar daarna ben ik wel wat bewuster geworden en vond ik het ook leuker worden. En Christian die vond het heel leuk om op wedstrijd te gaan. En die heeft er ook best wel, kon hij spelen. Dus hij had er geen hekel aan om mee te gaan. En hij zei altijd wel van wedstrijden rijden is leuk, oefenen is minder. Nee, ik was liever bij de vrienden in het dorp of zo dan dat ik hier op de pony zat. En wanneer kwam die omslag dan? Waardoor ging je het zo leuk vinden? Toen ik bij de ponies was, ik denk ik 14 jaar. Toen begon ik op het hoger niveau mee te doen. En wat bewuster van het trainen en dan het presteren, resultaten maken. En dan de kick op resultaat maken, op winnen en alles er rondomheen. Toen begon ik het echt leuk te vinden. Ja, en hoe is het nou eigenlijk om in echt zo'n, het is echt een familiebedrijf. Hè? Jullie doen dit eigenlijk gewoon met het gezin. Gaat dat altijd goed? Meestal gaat dat goed, niet altijd. Het is natuurlijk af en toe hebben we meningsverschillen. Maar dat wordt steeds makkelijker en het gaat steeds beter. Ja. Nou ja, het woordje verveling komt niet in ons woordenboek voor. Dat sowieso niet. Gaat het hier nou thuis eigenlijk altijd over paarden? Niet altijd, maar voor een groot deel denk ik wel. Ja, en indirect uiteindelijk kom je toch weer altijd bij de paarden terug. Maar het is natuurlijk, als wij met z'n allen aan tafel zitten, ik woon niet meer thuis, dus het komt niet altijd voor dat ik erbij aan tafel zit. Maar er moeten soms ook dingen bedrijfsmatig besproken worden. En dat zijn wel de momenten waarop dat kan. Ja, want je zegt, ik woon hier niet meer thuis. En je werkt hier ook niet zoals Christian fulltime, of wel? Nee. Ik ben hier uiteindelijk in de praktijk wel 7 dagen in de week. En ik ben eigenlijk 5 jaar geleden al in Venray gaan wonen zelf, samen met Ruud. En daar hebben we 2,5 jaar geleden ook een huis gekocht. En ja, ik kom gewoon iedere dag op en neer. Ik werk dan in het ziekenhuis, over het algemeen in Venlo, soms in Venray. Maar ja, dan is het gewoon na het werk hier naartoe. Ja, en of ik dan vanuit Venlo naar Venray rijd of dat ik van Venlo naar Wansum rijd, dat maakt natuurlijk niet zoveel uit in tijd. En ik probeer dan na mijn werk mijn paarden te trainen. Fieke is behoorlijk wat bezig met paarden volgens mij. Merk je daar iets van? Daar merk ik heel veel van, ja. Zij is altijd meteen na haar werk, is altijd meteen weg. In de weekenden met name merk ik het, want ik werk zelf redelijk lang. Ik kom zelf ook rond 7 uur, half 8 thuis van het werk. Maar in de weekenden is het altijd op zaterdag, dan is ze meteen 's ochtends 8 uur, half 9 is ze de deur uit. En vaak komt ze dan richting de avond weer terug. Dus de zaterdag is altijd standaard paardrijden bijna voor haar. En de zondag is ook nog vaak concours. Maar dan, ik voetbal zelf en dan heb ik wedstrijden, dus dat maakt voor mij wel minder uit.
En dan worden er natuurlijk ook paarden verkocht. Zijn er wel eens favoriete paarden van jou weggegaan? Ja, 2 weken terug. Nee, nu 3 weken terug is mijn beste paard, denk ik, wat ik tot nu toe heb gehad, is vertrokken naar Amerika. Ja, daar heb ik 2 keer de hengstcompetitie mee gewonnen. Hij had brons staan op de wereldkampioenschappen. Dit jaar had hij goud op de Nederlandse kampioenschappen. Alles wat ik ermee wou winnen, grote concours, heb ik ermee gewonnen. Dus heel erg veel mee bereikt, heel veel bekendheid meegemaakt. Ja, en die is 3 weken terug vertrokken naar Amerika. En hoe is dat dan voor jou? Ja, je weet dat het een keer gaat gebeuren, want het is gewoon een uniek paard wat we hadden. En dat het een keer aan zit te komen, dat was voor mij ook wel bekend. Ik ben al blij dat ik hem zo lang heb kunnen rijden, zo'n goed paard. Maar toen hadden we de week daarna dat hij was vertrokken, hadden we de wereldkampioenschappen waar hij vorig jaar brons behaalde. Dan is het wel even zuur dat je zo'n paard niet mee hebt. Heb jij ooit getwijfeld om hetzelfde te doen wat Christian nu is gaan doen? Om hier ook fulltime te gaan werken? Toen ik jonger was, en dan praat ik denk over die leeftijd 12 tot 14 jaar, dat ik dat wel dacht. En toen hadden we ook stagiaires van de school in Deurne. En toen zei ik altijd, ja, daar wil ik ook naartoe. En toen hebben papa en mam eigenlijk ook een keer mij gezegd van ja, maar jij kunt zo goed leren. Als jij de paarden in wilt, dan kun je daar ook gewoon avondcursussen voor doen. En dan haal je dezelfde papieren als dat je in Deurne gaat en uiteindelijk geen hbo of universitaire opleiding hebt. En ja, op een gegeven moment inderdaad, het leren ging me gewoon goed af. En toen begon ik ook te denken, het is ook zonde als ik mijn VWO-diploma eigenlijk achterover gooi en daar niks mee ga doen. En ik vond het leren, leuk, ja goed. Het ging me goed af en ik vond het prima te doen. Ik heb wel heel lang getwijfeld van, wat wil ik dan doen? Maar uiteindelijk, bij deze opleiding ging ik kijken en ik zei, ja, dat vind ik leuk. En ik vind het nu nog steeds heel leuk. Hoe groot is het eigenlijk, het bedrijf? Het is dus niet alleen met Christian en Fieke dat jullie met z'n vieren bezig zijn. Nee, we hebben dan nog 2 mensen in dienst. En dan hebben we een tuinman die ons met raad en daad bijstaat en heel veel ons helpt. En ook voor wederdienst altijd paraat staat. En dan hadden we oma nog die hier nog rondomheen veel doet. Dus alles bij elkaar. En dat is van hoefsmid tot en met tuinman tot ruiter. Dat is belangrijk. Ja. Hoe ben jij hier ooit terecht gekomen? Ja, omdat ik zelf ponies had eigenlijk. En dan ben ik aan te fokken. En Jos die had in dat tijd ponyhengsten toen Jos ook begon met zijn bedrijf. Ja, een vulletje te fokken. En zo ben ik er altijd blijven komen. En soms ben ik met Jos mee geweest. Paarden ophalen en paarden wegbrengen, noem maar op. En doe ik het onderhoud rond het bedrijf. Want dat is nu zeg maar uw functie, hè? Ja, nou, dat is gewoon het maaien, heggen scheren, de weilanden, stallen mee uitmesten, paard mee wegbrengen of ophalen en noem maar op, die dingen allemaal. Je ziet daarachter die mooie, die bult waar de paarden oplopen, die heb ik helemaal mee aangelegd. Een beetje hobby voor mij, tuinen. En hoe zien jullie dan de toekomst in? Zien jullie het liefste dat Christian straks de zaak wellicht gaat overnemen? Ja, dat is helemaal aan hem. Hij zit er nou helemaal in. Of hij iets anders wil, ik denk het op dit moment niet. Hij wil vooral paarden goed africhten en in de sport goed meedoen. En hij weet ook dat de handel een belangrijk item is om te overleven. Want het kost allemaal handenvol geld. Dus wij moeten onszelf bedruipen. En dan zal er toch af en toe wat verkocht moeten worden. En daar hoort de handel heel sterk bij. En dat Fieke dadelijk hier met Christian en misschien wel met jou als fiscalist de zaak overneemt, is dat een toekomstbeeld? Nee. Nee, kijk, voor mij sowieso niet natuurlijk. Voor Fieke is het denk ik ook wat minder, want zij heeft echt gaan werken en haar hobby gescheiden. Tenminste, zo zie ik dat wel. En heeft zij ooit die ambitie om dit echt over te nemen? Ja, goed, dan ondersteun ik haar daarin. Maar dat zie ik niet zo snel gebeuren. Ik hoop het zo altijd te kunnen blijven combineren. Want ik vind mijn werk gewoon leuk om te doen en de afwisseling met paarden is gewoon heel leuk. En verder
in de paardensport, ja, we zien wel wat de toekomst brengt. Natuurlijk wil je proberen het hoogste niveau te halen. Maar je bent gewoon afhankelijk ook van een ander levend wezen waar je het samen mee doet. En ik heb het afgelopen jaren zelf ervaren dat eigen paard waar ik het hoogste niveau mee zou gaan rijden, die overleed plotseling. Ja, en dan sta je gewoon echt weer met 2 benen op de grond. En ja, moet je weer met een ander opnieuw beginnen. En dan zit ik niet zonder paarden. Ik kan gewoon doorgaan. Maar dan kun je wel heel veel ambitie hebben om het hoogste niveau te halen. Maar ja, als dat niet lukt en je kunt op een lager niveau wel goed mee blijven doen, dan is dat zeker net zo leuk. Mijn toekomst zal toch gaan bestaan uit wedstrijden rijden en handel, vooral handel. Om paarden inkopen, verkopen, zorgen dat alles draait. Is dat dan ook je droom om het hier over te gaan nemen? Of dat mijn droom is, dat weet ik niet. Maar ik heb altijd het gevoel als ik zelf kan zorgen dat alles goed draait en je hebt een goed inkomen, dan ben ik al heel tevreden.